De leegstand in de binnenstad is net al in een zwaar voor de gemeente. Ik de winkeliers zelf zitten bot met de situatie in de magen. Hield iets meer ondernemers, maar het waren dicht van. En dat is net goed voor de onttrekkelijkheid van de binnenstad. Ja, dat maakt het een stad een beetje naargeestig. En dat is jammer. Wij herinneren hier nou op maandagmorgen in januari. Het is een beetje triest waar. Dan kun je zien wat het effect is van leegstand. Op deze tijd zijn er goed 20 winkels leeg. En ik vaak al voor langere tijd. We namen voor starters binnen de hieren van deze pan eens te heeg. En dat een ondernemer dan besluit om ermee op te houden, is er geen opvolger te vinden. De gemeente wil daarom maar de eigenaars om tafel om nieuwe winkeliers een kans te gaan. Met het bedrijfsplan wat zeg maar, de winkelier dan kan overleggen, in het begin wat minder huur te betalen en dan aan het eind oplopend naar de huurprijs die de verhuurder wil hebben. En dan zou je kunnen krijgen dat er toch wat meer dynamiek ontstaat in ons winkelhart. De winkeliersvereniging wil zo gauw mogelijk om tafel, maar de verhuurders om ik nieuwe winkelvormen mogelijk te maken. Die maakt het voor starters makkelijker te maken om een ruimte te huren. Begelijks toch meerdere winkels in één gebouw onder te brengen. Daar waar het wat grotere panden betreft, kunnen we misschien wel een aantal ondernemers bij elkaar zetten. En die, misschien al is het alleen nog maar tot november, dus even te laten hoe leuk en levendig Haas is in de zomermaanden. In economisch betere tijden zullen ze dan zelfs weer een eigen gebouw hier kennen. Er is nog net maar de verhuurders zelfs praten, dus het is nog maar de vraag dat ik wat joggen in de verleging van de hieren. De winkeliers denken dat ze er wel eerder naar hebben zullen. Leegstaan is net niks te verzinnen. Dus is het weer bewoond, dan ziet het er weer beter uit, dan wordt het weer onderhouden en dan komt er wat van waarom. Misschien net de maximale prijs, maar wel een beetje. En krijgt dat beetje, maar de verhuurders de komende weken hoe de streek loeken.